Baik, kita mau belajar firman Tuhan. Oké, laten we beginnen met het woord van God. Puji Tuhan tadi tuh. Kalau enggak nggak bisa masuk. Jadi nggak bunyi juga. Prijs de Heer, want anders, als ik niet naar het woord ging, dan komen nog 2 mensen niet naar binnen. Halleluja. Ya, ini ada satu anak saya lagi dari Braeswijk. Hij is onderweg uit Braeswijk. Ya, dari nggak sudah di apa tadi saya buat kuncinya. Oké. Baik, siap belajar? Oké, zijn jullie klaar? Loh, siap belajar? Zijn jullie klaar, amen? Saya sudah. Want anders moet u naar huis gaan. Ya, saudara, Broeders en zusters, pernah memikirkan nggak heeft u wel eens gedacht, orang pikun itu pasti sehat? mensen die vergeetachtig zijn, die zijn juist gezond. Geef het antwoord. Betul nggak? Orang pikun itu pasti sehat. Iemand die vergeetachtig is gezond. Bukan demensia, beda ya. Het is niet een dementie, het is een andere variant. Nah, saya belajar kenapa orang pikun itu sehat. En ik zat te denken, waarom met iemand die vergeetachtig is juist gezond. Dan tidak pasti semua kita tidak ingin pikun. Het is zeker dat niemand van ons wil vergeetachtig zijn. Oh ya, saya cek dulu. Suaranya jelas ya, Zoom, Instagram, Facebook. Ya, ini jawab nanti. Ya, kita nggak ingin pikun, saudara. Niemand van ons wil vergeetachtig zijn. Tapi orang pikun itu pasti sehat. Maar iemand die vergeetachtig is zeker gezond. Kenapa? Waarom? Lupa. Nah, itu dia. Lupa. Omdat hij altijd vergeten is. Berarti kesehatan itu tergantung di pikiran kita. Dat betekent dus dat gezondheid hangt van ons gedachten af. Betul? Ja. 80% penyakit masuk ke badan kita 80% van de ziektes die in ons lichaam aandoet, karena pikiran ini. door onze gedachten. Satu hal lagi, Nog één. tapi jangan tersinggung. Ja, dus spreek dat aan. Dat je dit aangesproken voelt. Orang pintar yang menguasai banyak pengetahuan Iemand die heel intelligent is, die weet van alles. dengan orang yang banyak nggak tahu apa-apa, Vergeleken met iemand die niks weet. mana yang lebih gampang tidur? Ja, die valt eerder in slaap. Jawab dong. Nou, kijk het antwoord. Orang yang nggak pinter. Nah itu dia. Iemand die niks van weet, die kan makkelijk in slaap vallen. Saya punya teman sekolah. En ik heb vroeger een schoolvriend. Ya. Setelah dia lulus SMA, dia ngambil kuliah kimia. En nadat hij klaar is met zijn middelbare school, ging hij studeren voor chemische chemiekunde. Suatu kali setelah dia lulus kuliah, lulus kimia dan dia ngajar, Nadat hij klaar is met zijn studie en hij ging leren, terus kami makan bersama-sama beberapa teman yang lain. we zaten samen met andere schoolvrienden eten. Wow, kami yang lain makan ramai sekali. En wij zaten gewoon te eten, gezellig. Saya perhatikan teman yang kimia ini. Maar iemand die mijn oude schoolgenoot, die gestudeerd heeft voor de chemiekunde, Dia nggak makan-makan, cuma bolak-balik. hij zat niet lekker te eten, hij maakte zijn lepel te roeren. Saya tanya, loh, kamu kok nggak makan-makan? Ik vroeg hem, waarom ga je niet eten? Saya ingin tahu yang ini pakai bahan pewarna apa ini, gimana itu? Ja, wat gebeurd is, dat hij zit te kijken van wat hij ging eten. Wat voor kleur is dit, wat voor spullen zijn er. Ngerti nggak? Contoh ini ya. Begrijp je wat ik bedoel? Jadi dia takut mau makan apa-apa itu takut. Dus hij is bang om iets te gaan eten. Karena dia ngerti, dia tahu. Omdat hij weet wat er op zijn bord staat. Jadi kita mau jaga apa? Dia kalau begini. Dus wat moeten we doen als hij zo is? Dari dia cek soalnya. Ayo, bingung bukan dalam hidup ini. Het is dus dat wij in de war in dit leven. Makin banyak pengetahuan. Als we meer weten tanpa takut Tuhan, zonder God te vrezen, ini jadi penderitaan buat orang itu.
dit komt het lijden toe. Betul? Waar? Tapi kalau kita merasa pas-pasan, Maar als wij dus genoeg hebben dalam hal apa saja, in alle dingen wat er ook is, masalah uang, masalah pengetahuan, masalah pengalaman, of het is een financiële probleem, kennis of wat dan ook, kita lebih gampang berharap Tuhan. wij vestigen onze hoop op God. Maka itu Tuhan berkata, En dan zegt de Heer, pakai pikiran Tuhan dalam hidup. gebruik de gedachten van de Heer in je leven. Jangan pakai pikiran kita sendiri. Gebruik niet onze eigen kennis. Sepintar-pintarnya manusia. Hoe intelligent een mens is, Jangan tersinggung saya ngomong ini. voor dit afgesproken, Sepintar-pintarnya manusia, hoe intelligent iemand is, binatang masih lebih sehat dari kita. dieren zijn nog gezonder dan mensen. Betul tidak? Waarom niet? Jangan tanya Tuhan, Vraag niet aan de Heer, kenapa binatang nggak pernah mencret, makan nggak pernah direbus, nggak pernah dicuci. waarom krijgen de dieren nooit diarree en ze eten gewoon alles vis voor te wassen? Ya kok nggak jawab. Begrijp je wat ik Mereka lebih sehat nggak dari kita. En ze zijn dus nog gezonder dan ons. Kita sudah pakai air yang benar, dicuci yang benar, mencret juga. We gaan eten, we hebben alles gewassen maar toch krijgen we nog diarree. Ngerti nggak kasus ini sebenarnya? Begrijp je wat ik bedoel? Lihat burung-burung yang terbang itu. Kijk naar de vogels die vliegen. Ya saya tuh perhatikan pohon-pohon itu kan hampir sama. Warnanya hijau. Ik ga kijken van die bomen, die hebben allemaal dezelfde kleur, het groen. Saya justru berpikir yang betul-betul gampang dimengerti. Ja, ik probeer om u na te denken zo simpel mogelijk. Pernah nggak burung-burung kesasar? Oh salah rumahnya bukan di sini, tapi di situ. Heeft u wel eens gezien dat de vogels verdwaald zijn, dat ze niet weten waar hun nesten zijn? Bisa bayangkan nggak? Kunt u voorstellen? Kalau kita cari alamat rumah orang, Als we kijken naar het adres van iemand, ada nama jalannya, ada nomornya, dan rumah kan beda-beda. er is een straat, een nummer en de huizen zijn verschillend. Jadi gampang kita tahu. Dus we weten welke huis het is. Tapi pohon itu kan hampir sama semua. Maar alle bomen zijn allemaal hetzelfde. Dan nggak ada alamatnya. En die hebben geen adres. Pernah mikir nggak dari mana mereka nggak pernah kesasar? En heeft u wel eens gedacht dat die vogels nooit verdwaald zijn? Berapa kali kita pakai lontong tetap kesasar? Ja. Hoeveel keer hebben wij lontong of vlees, maar en toch zijn we nog verdwaald. Loh, iya enggak kan kita pikirin terus. Mereka nggak punya lontong, En de vogels nggak hebben punya geen, GPS, ja, die vogels hebben geen navigatie. nggak ada burung kesasar. En er zijn geen vogels die verdwaald zijn in een nest. Salah. Of ze zijn verkeerd. Berapa hari ini salah satu anak saya kirim fakta tentang albatros, burung besar. Afgelopen dagen Albatros. heeft iemand naar mij gestuurd over een vogel die heet albatros. Saya kaget, saudara. En ik was verbaasd. Mereka itu bisa terbang selama sekian bulan tanpa berhenti. En deze vogel, albatros, die kunnen maandenlang vliegen zonder te stoppen. Ya benar. En ik zeg, is het waar of niet? Ternyata mereka tuh bisa mengolah oksigen di udara, jadi kekuatan mereka terbang. Het bleek dus dat ze die zuurstof in de lucht kunnen beheren, zodat ze later kunnen vliegen. Ribuan kilometer tidak berhenti terbang terus. Dus duizenden kilometers zonder te stoppen gaan ze vliegen. Coba cari di Google ya, albatros. U kunt kijken straks. Luar biasa. Googelen, albatros. Kita tahu istilah migrasi burung-burung itu. U weet het gewoon wel, migratie van die vogels. Kalau di bagian utara Katulistiwa sedang musim dingin, mereka ke selatan. Ja, dus wanneer in het noorden koud worden, dan gaan ze migreren naar het zuiden waar het weer is. Dan itu ribuan kilometer. En dat kost duizenden kilometer. Dan di sana mereka bisa berkembang biak, beranak cucu.
En daar in het zuiden, in het warme weer, kunnen ze dus vermenigvuldigen. Nanti kalau di sana selatan dingin, mereka balik. En in het zuiden ook koud wordt, gaan ze weer vliegen naar het noorden. Saudara, itu luar biasa. En dit is werkelijk buitengewoon. Maka itu kenapa di Alkitab begitu banyak Tuhan bicara tentang binatang untuk kita belajar. Waarom staat in de Bijbel heel veel over de dieren die wij eigenlijk kunnen leren van hun. Dalam fakta ini, En in dit feit, apakah saudara tetap nggak mau berharap Tuhan dalam hidup? wilt u daar nog steeds niet op God hopen in dit leven? Sekaya-kayanya orang kaya, sepintar-pintarnya orang pintar, Hoe intelligenter iemand is of hoe rijker iemand is, kita tetap kalah dengan binatang. wij kunnen dus verslagen worden door de dieren als we moeten vergeten. Maka itu hidup ini mau jadi apa kalau tidak mengandalkan Tuhan? En daarom, wat gaat met dit leven gebeuren als wij onze hoop niet vestigen op God? Bisa berkata amin kali ini? Amen, broeders en zusters. Berharap Tuhan. We moeten onze hoop vestigen op God. Mari kita kembali ke Alkitab. En laten we terugkijken naar de Bijbel. Maka itu Amsal 17 ayat 22. En daarom staat in Spreuken, ja, 17 ayat 22. Spreuken 17 vers 22. Ja. Obat yang manjur bukan merek ini, merek itu. Ja, dus de betere medicijn is niet afhankelijk van een merk, Tapi hati yang gembira. maar het betere medicijn vanuit je hart. Hati yang gembira. Een blije hart. Gratis nggak kayak gembira? Is het niet gratis? Gratis sekali. Nggak perlu bayar apa-apa. Een blije hart, je hoeft niets te betalen. Nah, di ayat inilah kita menemukan En vanuit deze vers kunnen we ontdekken orang pikun lebih sehat. dat iemand die vergeetachtig is gezonder dan iemand die niet vergeetachtig. Karena mereka nggak ingat yang dulu-dulu. Omdat die mensen die denken niet terug naar het verleden. Ingatnya cuma lapar makan, kenyang tidur gitu. Ja, sudah. Ze denken alleen maar en is honger hebben als eten en slapen. Nggak pikiran apa-apa. Dus ze denken aan niks. Orang yang seperti itu, Iemand die zo is, kalau ditanya kemarin-kemarin minggu lalu, itu aja. en als het wordt gevraagd van ja, wat heb je gedaan vorige week, gaan ze alleen maar glimlachen. Kalau ditanya besok-besok, En als het gaat wordt vragen morgen, tahu juga saya dari belas saudara. dan Jadi kalau orang pikun ditanya untuk besok-besok, en als iemand vergeetachtig is en die wordt gevraagd wat ga je morgen doen, jawabnya en wat gaan ze antwoorden? ketawa. Gaan ze alleen maar glimlachen. Betul tidak? Waarom niet? Sebab besok itu apa dia juga nggak tahu. Hij weet ook niet wat er gaat gebeuren volgende dag. Yang kemarin sudah lupa, En vorige week of gisteren was je al vergeten. maka itu mereka sehat. En daarom zijn ze gezond. Faktanya, En het feit is, orang gila lebih sehat dari yang waras. Maaf. iemand die doodgedraaid is, of iemand die gek is, die is eigenlijk gezonder dan iemand die normaal is. Betul tidak? Waarom niet? Tapi aja yang gila dulu baru sehat, jangan. We moeten niet eerst gek worden en dan pas gezond. Nee, dat is verkeerd. Nah, bagaimana cara kita menghadapi fakta ini? En hoe kunnen wij tegenaan zien van dit feit? Ingat dulu ya, di ayat 22 ini Spreuken 17 vers 22. dikatakan hati yang sepatah, hati yang kecewa, hati yang penuh kemarahan, itu mengeringkan tulang. En hier wordt gezegd dus dat het neerslachtige geest doet de beenderen verdorren. Apa yang kering pada tulang? Wat zijn die beenderen verdorren? Susu. En dat is je binnenste van merk, de merk. Bone mark. Susu itu pabrik darah. En die merk van ons lichaam is eigenlijk de fabriek van onze bloed. Darah itu untuk kehidupan kita. En het bloed doet leven. Maka itu kalau susunya kering, Dus wanneer onze merken verdoofd zijn, pabrik darahnya tutup. dus die bloedfabriek zal gesloten zijn. Dan orang itu titik, bukan koma. Dan gaat die persoon op de overleden. Titik, bukan koma. Dus punt. Ada koma ya.
Dus geen coma. Punt uit. Game over. Game over. Game over, ya. Saudara, maka itu firman Tuhan itu luar biasa kalau kita alami dalam hidup. Dat woord van God is zo bijzonder als wij ervaren in ons leven. Satu ayat ini, Dus deze vers, Ratapan 3:23. Ratapan, dat is Ratapan 3 ayat 23. vers 23. Ja. Lihat, ini yang Bapak sediakan buat kita. Liederen 3, vers 23. En hier wordt gezegd: nieuw zijn ze elke morgen, groot is uw trouw. Haleluya. Halleluja. Selalu baru kapan? Tiap hari. Bukan tiap hari. Jangan salah. Tiap pagi. Dus nieuw zijn ze elke morgen. Saudara, kalau tiap hari bisa terjadinya siang atau sore. Elke dag kan het misschien in de middag of in de avond. Tapi Papa bilang setiap pagi selalu baru. Maar onze vader zegt elke dag, elke morgen nieuw. Amin. Amen. Apa sih arti kata baru? Wat betekent nieuw? Ayo. Sesuatu yang belum ada. Ya, sesuatu yang belum ada. Iets dat er nog niet plaatsvindt. Apalagi yang baru. Wat betekent nog nieuw? Definitie van nieuw? Belum pernah dibuat. Ya, nanti aja dibuat coba. Jangan jawab. Iemand anders. Yang baru. Wat is de definitie van nieuw? Ayo, apalagi cepat. Wat is nieuw? Yang di rumah bisa nulis. Yang Ada baru. dua operator saya di kafe dengan tadi. Ayo cepat. Ya. Tulis yang di rumah. Ayo apalagi baru? Belum pernah dipakai. Belum pernah dipakai. Ja, gebruikt. Apalagi Yang segar. tapi suami tetap yang sama. Yang segar. Maar vrouw blijft dus nooit nieuw, hè? Oke. Ya, yang dibarui suami itu pikirannya. Nanti kita akan bahas itu. Dus wat het nieuw bij onze man of onze vrouw is, de gedachte moet er nieuw zijn. Selalu baru tiap pagi. Dus elke morgen zijn nieuw. Artinya fresh, segar. Fresh. Betekent dus vers, Sehat. gezond. Betul, saudara. Ja. Nah, yang membuat baru yang Bapak sediakan jadi tidak berarti Want degene die onze vader nieuw maakt, dat het niet plaatsvindt, ketika orang itu selalu ingat yang kemarin. is wanneer degene die altijd terugdenken aan verleden. Betul tidak? Ja of niet? Segala sesuatu yang sudah lama Eigenlijk alles wat plaatsvond in het verleden itu sampah. is een afval. Ya. Dan bahasa Belanda ini bagus. In het Nederlands is een mooi woord. Verleden artinya Verleden, di belakang. verleden, Overleden verleden. mati. Nah ini saya belajar. Oh, En dit is eigenlijk geleerd. overleden en verleden. De woorden tussen overleden en verleden. Jadi kalau orang itu selalu hidupnya verleden, Dus wanneer iemand leeft yang kemarin leeft in het verleden, dia overleden susah bener jawabnya. betekent dus dat hij is overleden. Betul tidak? Waarom niet? Berarti ada banyak mayat hidup di sini. Dat betekent dat er heel veel levende lijken, zombies. Amen. Ya, ngeri sekali. Aanstonds. Maka itu hati-hati, jangan mau dulu ya dulu. Ja, daarom moeten we echt voorzichtig zijn praten over het verleden. Waktu saya masih kecil, Toen ik nog klein was, karena saya keluaran tahun 50-an, ik ben geboren in de jaren 50. dulu orang-orang tua, Vroeger, papa, mama, om, tante, oma, opa, onze ouders, oma, opa, tahun 50-an, tahun 60-an, in de jaren 50 of 60. kami belum ngerti banyak bahasa Belanda, karena pas sekolah spreken. Toen begrijpen we nog niets over Nederlands, maar onze ouders die praten aan Nederlands. Kalau saya dengar mereka ngomong yang tua-tua ini, En toen ik hoorde over een gesprek, oh itu terjadi voor de oorlog, voor de oorlog. ze zeggen altijd met nadruk leggen op over de oorlog. Ah, masih ada voor de oorlog. Ik ben
was de Tweede Oorlog beëindigd. Sama seperti kalau kita ngomong sekarang. Zoals nu, wat wij nu praten. Oh, itu sebelum COVID. Toen, in het verleden, voor de corona. Iya. Berarti tahun berapa itu? Wanneer was het toen die corona? Tahun 2020-an. 2019. Ini sudah 2024. En we zitten nu in 2024. Masih ngomong voor de oorlog. We praten dan zeggen voor de oorlog of over corona. Corona sudah lewat lama. Corona was alarm afgelopen. Gak usah diomongin besar kepala dia nanti. Jullie kunnen praten vandaag. Ini sombong mereka. En dan worden ze straks opvoedig die corona. Kita harus ngomongin hari ini. Maar wij moeten praten over vandaag. Selalu baru tiap hari. Hier wordt gezegd, ze zijn nieuw elke morgen. Amin. Amen. Begini logika. En dit is de logica is als volgt. Untuk melihat ayat ini. Om naar deze vers te kijken. Apa yang terjadi dengan setiap kita? Wat gaat gebeuren in ons leven? Hè? Tahu dengan yakin, dengan pasti. En we weten echt van overtuigd. Bahwa kalau aku bangun pagi di depan pintu kamarku pasti ada kado. Dat ik elke morgen als ik opsta, daar staat een cadeau voor mijn deur. Kira-kira orang itu jadi apa? En wat gaat iemand? Semangat. Semangat, gembira, Enthousiast, blij. Antusias. salah semua, malas bangun siang. Dat is allemaal verkeerd. Ze zijn lui om 's morgens op te staan. Betul tidak? Ja. Bahkan malam itu mikir, besok dapat apa? Besok dapat apa? Ja, dan gaat hij denken van, oh ja, wat kan ik krijgen? Nah, sebetulnya ini yang saya tunggu definisi selalu baru tiap pagi. Dit is eigenlijk wat ik heb verwacht als u zegt de definitie van nieuw elke dag, elke morgen. Karena tiap pagi pasti ada kado di depan pintu kamar kita. Elke morgen staat al een cadeau voor onze hart. Apa definisi kado? En wat is de definitie van cadeau? Begitu banyak. Ini yang fakta aja. Oh, kalau kita begituan rohani Islamnya biasa. Heel simpel. Wat is Kado. Pekerjaan. Pekerjaan bukan. werk? Nee, geen werk. Kesehatan bukan. Gezondheid? Hadiah memang dia apa? Het is wel cadeau, maar How much dat is people are in Germany? Oke. We have 83 million. Kado dus cadeau. itu pasti dibungkus. Die wordt ingepakt. Kalau nggak dibungkus bukan kado. Als het niet ingepakt is geen cadeau. Betul nggak? Ja toch? Saudara, barang yang kurang berharga, kalau dibungkus dengan bagus, wow, jadi Een waardeloze spul die geen waarde hebben, maar wordt goed mooi ingepakt. itu kado. Is een cadeau. Dan barang itu jadi wah luar biasa. En dat spul binnen in die cadeau lijkt zo bijzonder duur. Jadi disebut kado, Dus als je zegt cadeau, itu harus dibungkus moet ingepakt worden, supaya surprise. zodat het een verrassing is. Betul, surprise. Een verrassing. Kalau kado itu, kalau barang itu nggak dibungkus, nggak surprise Dus lagi. wanneer die cadeau niet ingepakt wordt, dan is geen verrassing meer. Juga kalau saudara mau dapat kado, tapi orangnya ngomong dulu. En je krijgt een cadeau, maar iemand die cadeau geeft, die vertelt wat erin zit. Rasa apa? En wat zijn Ya, nggak surprise. Iya, nggak surprise lagi. Dan is er geen verrassing meer. Saudara, itu yang Papa buat kita. Tiap pagi. Onze vader elke morgen. Secara psikologis sudah dibuktikan. En psychologisch is ook al bewezen. Manusia yang dapat surprise tiap pagi, Iemand die elke morgen verrassing krijgt. umur 60-an wajah 30-an. Iemand die 60 jaar is, die ziet eruit als een 30-jarige. Amin. Tapi yang nggak dapat kado, Maar iemand die nooit cadeau krijgt. umur 20 wajah 40. Natuurlijk is die precies als een 20-jarige. Karena nggak ada surprise. Omdat er geen verrassing is. Ini loh yang Papa buat. En dit is wat onze papa doet. Lagi sekali saya berkata, En nog kan je nog weer zeggen.
yang membuat hal-hal baru yang Papa buat tidak pernah bisa dinikmati. Alle nieuwe dingen die onze vader geven, maar mensen niet kunnen genieten. Karena verleden gitu. Ja, gewoon het verleden. Maka itu orang disuruh overleden. Overleden. Mati dong. Wordt overleden. Nggak ada semangat hidup. Ze hebben geen enthousiasme. Bayangkan kalau saudara Stel je voor, dapat kado, je krijgt een cadeau. En jouw gedrag, je houding van, begitu buka pintu, gaat de kamer uit en je ziet de cadeau en dan zeg je wat, ayo jujur. wees eerlijk. Kalau saudara kasih kado ke seseorang Als je iemand een cadeau geeft dan reaksinya, en degene die reageert van, mau kasih lagi? wil je die persoon een keer de cadeau geven? Begitulah dengan Tuhan. En zo is het ook met onze Heer. Tiap pagi ada yang baru. Elke morgen is nieuw. Kita nggak antusias terima. Maar mensen zijn niet enthousiast om te ontvangen. Karena mikir, orang ini kalau kasih sama terus. En ze denken van, oh, degene die geeft, ja, het is alleen maar hetzelfde cadeau. Nggak mungkin Papa buat seperti itu kepada kita. En dat zal nooit onze papa geven in ons leven. Amin, saudara. Amen, zusters. Maka itu kalau kita mempercayai firman ini, En daarom, als wij het woord willen geloven, hidup itu antusias terus. het leven wordt enthousiast. Peredaran darah kita normal. En onze bloedstroming wordt normaal. Pikiran kita juga segar terus. Onze gedachten vers. Hati kita penuh dengan sukacita. Onze hart is blij. Karena ada yang lama. Omdat er geen meer verleden. Overleden. Ja, deze woorden. Ja, denk deze woorden. Overleden en verleden. Nah, ini bahasa Belanda. Sama seperti menikah. En het is ook hetzelfde met trouwen. Nah, saudara, bahasa Belanda paling hebat tentang kata menikah. Ik vind dat de Nederlandse taal heeft een mooie betekenis over het woord trouwen. Jadi orang Belanda itu tidak bisa cerai, bukan tidak boleh cerai. De Nederlanders moeten eigenlijk niet Tidak boleh dan tidak bisa beda. mogen Cerai. Kenapa orang Belanda tidak bisa cerai? Waarom kunnen de Nederlanders niet scheiden? Bagaimana? Trouw, maar ontrouw. Ja, wat is er? Tidak. Ze trouw, maar ontrouw. Aku mau setia kepada kamu. Ik wil trouw blijven, Tapi aku tidak mau setia. maar ik wil ontrouw zijn. Aneh ya? Ini kalimat luar biasa bahasa Belanda. Maar ik vind het bijzonder het woord van Nederlands woord. Sama seperti kata jemaah dalam bahasa Belanda. Het is ook met het woord van gemeente. Ini luar biasa. En dit is ook bijzonder. Dalam kata gemeente bahasa Belanda Dus in het Nederlands het woord gemeente punya dua arti. betekent twee betekenissen. Yang pertama itu gereja jemaat. Dus gemeente betekent dus kerk. Bukan kerk ya, jemaat itu. Of gemeente. Kalau kerk itu gedung ya. Gemeente, gemeenschap. Ya. Kata kedua untuk gemeente En de tweede betekenis van gemeente apa ya? Jemaat. Bukan. Kata kedua. Pemerintah. Community. is stadhuis. Nah, dulu saya masih kecil juga begitu. En toen ik nog klein was, was het hetzelfde. Ada urusan ini, urusan itu, orang-orang tua itu. Mijn ouders hadden moeten wel iets regelen. Mereka masih berkata, naar de gemeente. Ze zeiden altijd, ja, naar de gemeente, naar de gemeente. Artinya kemana? Dus wat is het? Kantor pemerintah. Naar het stadhuis. Jadi orang Belanda, Dus de Nederlanders, gereja itu kantor pemerintah, kerajaan surga. gemeente is eigenlijk het kantoor van Koninkrijk van God. Bukan, bukan. Amen. Ya, bijzonder. Bangga jadi orang Belanda. En daarom moeten we trots zijn om Nederlanders te zijn. Trouw, nggak bisa berkata man on trouw. Apa sih kata ini? Dus voorzichtig met het woorden van trouw
Belanda kalau berkata menikah, aku mau setia. Dus wanneer ze zeggen ik wil trouwen, betekent dus dat ze trouw willen blijven. Hebat. Ja, dat is een Saya bijzonder. nggak tahu siapa mau mulai itu. Nou, ik weet niet hoe deze woorden komen. Tapi saya percaya ini bahasa Alkitab. Ik geloof dat deze woorden komen uit de Bijbel. Ini luar biasa. En dit is heel buitengewoon. Maka itu kalau di antara kita ada masalah, En daarom, als iemand van ons problemen krijgt, harusnya datang di gemeente, di gereja. moet je dus komen naar de gemeente, naar de kerk. Karena di gereja ini ada jawaban. Maar in de kerk is er een antwoord. Luar biasa Tuhan ini. Onze God is zo bijzonder. Nah, maka itu ayo kita terus berusaha mengerti firman Tuhan ini. Laten we dus elke keer begrijpen wat het plan van God is. Jadi nanti sekali apa yang kita kado Dus nogmaals, dat is een cadeau. harus dibungkus Moet die gepakt worden, supaya zodat surprise. een verrassing is. Ya, surprise itu adalah obat yang paling manjur untuk kesehatan kita. De verrassing is eigenlijk een buitengewone medicijn voor onze ziektes. Apa musuhnya hal baru tadi? En wat is de vijand van nieuwe dingen? Verleden. Yang lalu sudah lewat. Is je verleden. Jadi over. Jadi banyak orang hidup tapi mati. Daarom zijn er veel mensen die leven, maar toch ze zijn overleden. Nah, itu zombie. En dat betekent dus zombie. Efesus 4 Efesus 4. ayat 23. We gaan kijken. Efesus 4, Ayat 23. vers 23. Ya, Ja, Efesus 4, vers 23. En dat u vernieuwd wordt vernieuw. Ini kata penting. Dibalui terus in de geest van uw denken. dalam roh dan pikiran kita. Ya, ini yang terus vernieuw, diperbaharui, En dit wordt elke keer vernieuwd. yaitu hati dan pikiran kita. Is jouw geest en jouw denken. Saudara, dalam pernikahan Dus in het huwelijk. setan berhasil merusak banyak pernikahan En de vijand is gelukt om alle huwelijken kapot te maken. hanya dengan satu rasa saja, Met één smaak. bosan. Is dat je genoeg hebt. Wajar nggak setan merusak pernikahan dengan rasa bosan? Is het normaal dat de vijand, de duivel dit gaat doen? Saudara, bedanya manusia dengan binatang, Dus het verschil tussen mensen en de dieren ya bagian bosan ini. is de begrip van genoeg hebben. Betul? Terjemahnya bosan? Ya, oke. Bayangkan kalau binatang punya rasa bosan. En stel voor wanneer dieren het gevoel hebben van genoeg. Oh, belum ngerti wajahnya nggak ada perubahan. Belum ngerti. Dus iedereen weet nog niet dat het genoeg. Oke, saya ngomong ini. Ja, ongeveer. Suami-suami jujur ya. Dus alle echtgenoten hier. Mana? Jangan ya. Suami harus jujur. Echtgenoot, wees eerlijk. Ayo kita ngaku. Ja, laten we Maksimal berapa hari kita bisa makan masakan istri yang sama? Laten we eerlijk zijn. Hoe lang kunnen wij genieten van de kook van onze vrouw? Elke dag, hetzelfde. Maksimal berapa hari? Seminggu. Hoeveel dagen kan jij Seminggu. genieten van jouw vrouw's koken? Ayo jujur suami-suami ah. Hoeveel? Gak pernah protes saya. Kamu ada istrimu ya nggak pernah protes. 2 hari, 3 hari. 3 dagen. Ya suami-suami betul. Maksimal itu 4 hari. Maximaal 4 dagen kun je volhouden. Nah, saya pernah minta maaf pada istri saya. En ik heb ooit vergifnis gevraagd aan mijn vrouw. Jadi 3 hari itu sudah cukup. Masakan sama kita bisa makan. Eigenlijk maximaal 3 dagen is genoeg om zodat wij kunnen genieten van het koken. Nah, suami-suami En mannen yang untuk istrinya die willen vragen van een vrouw untuk masakan baru tiap hari, om elke dag Masak nieuwe die, gerechten. nggak usah bertengkar.
masak dewe. Nanti sore para istri bilang ke suami, besok udah istri masak sendiri. Maar we hebben de vrouw tegen de man zeggen, ga maar zelf koken. Kok saya nggak dibilang para istri, James? Setuju para istri? Nah ini loh logikanya tadi. En dit is de logica. Binatang nggak pernah rasa bosan. De dieren hebben het gevoel niet van genoeg hebben. Dari sejak mereka bisa makan pertama kali, Dus vanaf hun eerste gerecht, sampai mereka kita makan, totdat wij weer eten, makanan mereka menunya nggak pernah ganti. en hun gerechten zijn altijd hetzelfde. Lo betul ya? Waarom? Ya, bayangkan kalau Tuhan ciptakan mereka seperti kita. Pusing nggak itu ngurus makanan mereka. Stel voor dat onze God schept de mensen net als dieren. Dan wordt het helemaal Ngerti? Gaat u Nah, iblis merusak rumah tangga De duivel maakt het huwelijk kapot. karena rasa bosan. Dus door het gevoel van genoeg hebben. Dan kita harus ngaku sebagai manusia. En wij moeten dus erkennen als een mens. Rasa bosan itu ada di hidup kita. Dat het gevoel hebben van genoeg hebben zit bij ieder mens. Maka itu kenapa negara Eropa bisa merusak firman, En daarom in Europa is gelukt om het woord van God kapot te dalam hal pernikahan. over het huwelijk. Ya karena rasa bosan tadi. Door het gevoel van genoeg hebben. Dan rusaknya parah sekali. En de kapot is totaal helemaal kapot. Supaya tidak membuat repot diri sendiri dan repot pemerintah, Zodat je niet in problemen raakt, jezelf en de gemeente en de overheid. dalam pernikahan, Dus in het huwelijk. maka dari istilah belajar muncul samenleven. En daarom is er een woord in het Nederlands van samenleven, samenwonen. Bahasa Jawa yang kumpul kebo. Tidak kenapa orang Jawa itu kumpul kebo. Dus dat je kan bouwen samen. Nah, supaya nggak repot kalau bosan. Zodat je de problemen vermijden wanneer je het gevoel hebt van genoeg hebben. Betul tidak, Soal? Waarom niet? Menikah di gemeente itu masalah besar kalau sudah bosan. Dus trouwen in de gemeente is een groot probleem. Betul tidak? Wanneer je genoeg hebt met elkaar. Tapi firman Tuhan tetap punya jawaban. Maar het woord van God geeft altijd antwoord. Pasangan kita dan diri kita suami istri itu sama. Yang ini dan makin lama makin tua. Onze partner en jezelf is eigenlijk hetzelfde. En dat moet je dus gewoon blijven tot je oud wordt. Terus apa yang membuat pernikahan gak bosan? En wat maakt zodat het natuurlijk niet dat je draait? Ya, selalu ada surprise. Dat betekent dat er altijd een verrassing is. Apanya yang bisa membuat surprise antara pasangan? Wat maak je met elkaar verrassing Efesus 4 ayat 23 ini. Deze vers, Efesus 4 vers 23. Memperbarui vernieuwd pikiran dan hati. Dus dat je geest en je denken vernieuwen. Orangnya sama, Maar blijf voor hetzelfde persoon. tapi roh dan pikiran kita diperbarui tiap hari. Je geest en je denken wordt elke dag vernieuwd. Sehingga suami kalau melihat istrinya, istri melihat suaminya, Zodat wanneer man ziet de vrouw of vrouw ziet de man, gak akan ada rasa bosan. dat ze geen beuk kregen. Ada yang baru terus. Omdat er niet elke keer nieuw is. Kenapa di belakang itu dorong suaminya? Ja. Oh begitu. Apa ya? Jadi begini, ini contoh. Dit is voorbeeld. Seorang suami meneliti istrinya, Een man kijkt goed naar zijn vrouw. baca pikirannya, perasaannya. Een man kan lezen de gedachten, de gevoelens van zijn vrouw. Begitu pula sebaliknya. En andersom. Hari ini aku kenal istriku ini siapa. Aku kenal suamiku siapa. En dan zeggen ze van, vandaag weet ik, ken ik wie mijn man is of wie mijn vrouw is. Percaya besok berubah lagi. En dan weet u dat het volgende dag weer gaat veranderen. Betul tidak? Ja, toch? Duh, kemarin-kemarin
dia begini, kok ini berubah lagi. Gisteren zag ik haar of hem zo, maar vandaag is het weer anders. Itulah indahnya pernikahan. Saudara. En dat is het mooie van het huwelijk. Sehingga masing-masing suami dan masing-masing istri, Zodat ieder man of ieder vrouw, setiap kali mau tidur malam, wanneer ze gaat slapen, s'avonds, sudah punya persiapan. ze hebben al een voorbereiding. Besok yang berubah apa lagi? Wat gaat er veranderen? Amin. Oh, betul gak saudara? Waarom niet? Ini luar biasa. En dit is heel buitengewoon. Maka itu suami istri tidak boleh masuk stempel. En daarom man en vrouw mag geen stempel hebben. Dasar kamu. Ja, stempel van... ini apa itu? Ja, Dasar kamu apa bahasa Belanda? ja, dasar. Ya pokoknya kamu itu begitu dan dulu nggak Je berubah. bent nooit veranderd, je blijft altijd zo. Apa bahasa Belanda? Dasar. Dasar kamu. Bahasa Typisch bei dir. ngerti ya? Nah, suami istri tidak boleh begitu. Dus ja, man en vrouw mag niet zo zijn. Sebab Bapa di surga Onze God, onze Vader in de hemel, memperbarui vernieuwd pikiran dan hati kita setiap hari. vernieuwt onze geest en onze denken elke dag. Maka itu kita tidak boleh melihat pasangan kita En daarom moeten we naar onze partner kijken niet zo van, dengan verleden. vergeleken met verleden. Oh, minggu lalu kamu begitu. Oh, vorige week heb je zo gedaan. Ternyata hari ini masih sama begitu juga. En vandaag ben je ook consistent. Nanti overleden kita semua. Maar straks gaan we dus aanpakken met overleden. Jadi kalau suami istri menantikan surprise besok pagi, Dus wanneer een man of een vrouw een verrassing verwacht volgende dag. keluarga kita bagaimana? En hoe ziet onze gezin eruit? Happy. Happy, gelukkig. Karena selalu menanti besok ada apa lagi. Oh, saja apa lagi. Nadat je vaak verwachten van wat gaat er nog gebeuren. Sama seperti kita kalau dapatkan kadonya pagi. En dat is ons ook als wanneer we onze cadeau krijgen elke morgen. Oh iya, hari ini aku dapat kado luar biasa. Vandaag krijg ik zo'n mooie cadeau. Aku besok apa lagi. En ik ga morgen verwachten wat ik morgen ga krijgen. Lusa apa lagi? Overmorgen. Terus tiap hari ada yang baru yang Bapak buat. Elke morgen gaat onze vader nieuwe dingen doen. Kalau suami istri melakukan hukum ini, En wanneer man en vrouw deze regels toepassen, surga ada di keluarga kita. de hemel is in onze gezin. Tapi kalau setan mencuri hal baru ini, Maar wanneer de duivel steelt van deze nieuwe dingen, pagi-pagi bangun sudah enak. ga je dus 's morgens ga je dus met een boze gezicht naar je partner. Kamu lagi. Kejadian 2 Genesis 2. ayat 22. Ja. Genesis 2, vers 22. Saya bersyukur Roh Kudus itu mengajarkan firman ini luar biasa. Dat de Heilige Geest Ayat 22. ons gaat leren. Ja, Oh, ayat 23. Ayat 23. sorry. Dus vers 23. Genesis 2, vers 23. Toen zei Adam, Nah, pelan-pelan. Adam ngomong apa ketika pertama kali melihat Hawa? wat zei Adam toen hij voor het eerst zag zijn vrouw? Sebelum itu kan Adam sendiri. En daarvoor was hij alleen. Betul? Nggak ada siapa-siapa. Er was niemand bij hem. Nah, firman Tuhan mengajarkan En de Bijbel leert ons. Adam dibuat tidur nyenyak. Dus Adam wordt in slaap gevallen. Ya, tidur nyenyak. Ya, In het slapfil. Jadi nggak cuma tidur, Dus hij gaat niet aan de slapen, deep sleep dalam bahasa Inggris. maar hij viel in slaap, diepe slaap. Begitu Adam bangun, Toen hij wakker werd lihat ke samping, en hij keek naar zijn kant, ada siapa? en wie was er? Ja, Ada Eva. dat was dus Eva. Jadi Adam bagaimana reaksinya? En wat reageert Adam? Surprise. Pakai ayat 23 Adam ngomong apa? En toen zei Adam, vers 23, deze
is ditmaal. Nah, cukup sampai situ. Deze istigma. Artinya apa? Wow, ini dia. Dus dat betekent, deze is ditmaal, betekent dus Wow, sama kan sebenarnya? dit zijn. Dit is een verrassing, een reactie. Nah, ternyata ayat ini, firman ini, Gebleken dat deze vers harus terjadi di setiap pernikahan kita, keluarga di dunia ini. moet eigenlijk plaatsvinden in onze huwelijk. Bukan cuma orang Yahudi dan orang Kristen Katolik saja, tapi semua orang. Dus niet alleen maar de Joden of de katholieken, maar voor iedereen. Nah, ayat ini yang menolong kita En deze vers helpt ons untuk menilai, untuk mengukur keluarga kita masih aman atau tidak. om te bekijken, te meten of onze gezin, onze huwelijk nog gelukkig is of niet. Jadi besok para istri bangunnya agak siang. Dus morgen, alle vrouwen moeten later opstaan Suami harus bangun dulu. en de mannen moeten eerder waken. Jujur. En dan wees eerlijk. Begitu. Bangun. Ja, dus nadat je wakker bent, de mannen, hè, Terus noleh ke samping. en dan kijk je dus naar je partner, naar je vrouw, Surprise. dat je verrast bent of niet. Ini luar biasa. Dan moet je dus zeggen, deze is dit wel. Ini hebat sekali loh saudara. Dit is een bijzondere vers. Ja. Ternyata Tuhan mengajar kita sejak Kejadian 2. Dus eigenlijk God leert ons vanaf Genesis 2. Selalu baru tiap pagi. Dus elke morgen nieuw, Orangnya lama ya sama itu. maar de persoon is oud of ja, niet nieuw. Tapi cara melihatnya, Maar om te kijken itu yang menentukan. bepaalt jouw houding. Berbahagialah setiap keluarga. Dus zalig degene, elke gezin, Kalau para suami jujur, wanneer de mannen eerlijk zijn. begitu bangun pagi, Wanneer ze wakker zijn noleh ke samping. en kijken naar de zijkant. Oh Tuhan, terima kasih kau beri istri hebat seperti ini. Dan zeg je tegen de Heer, dank u wel dat ik een geweldige vrouw heb. Rumah tangga kita. S'avonds huwelijk veilig zijn. Tapi awas kalau suami bangun pagi, Maar pas op, wanneer de mannen elke dag, elke morgens wakker wordt. begitu noleh. En dan kijk je naar ze. Dia. Naar je vrouw. En dan zeg ik, oh, wat ben je weer? Mau suami mengukur pernikahan kita. Waktu bangun pagi. Al die mannen, je huwelijk laat meten door dit vers. Ini cuma gue jangan ada yang marah. Het is toch graag tussendoor. Ih, kenapa bicara istri adikmu? Oh, dan zeg je van, oh, waarom is hij naast mij? Ya, lebih cantik istri adikku. Ja, mijn Kenapa ini? vrouw, van mijn broer is nog mooier dan van mijn vrouw. Apalagi cuma pernah kenapa lebih cantik istri tetangga? Wih, Oh, mijn buurvrouw is nog mooier dan van mij. hebat ya ayat ini saudara. Dus dat is bijzonder, hè? Deze, Jadi istri-istri, dus aan de vrouw. tapi jangan sampai bentak-bentak. Dus je gaat niet schreeuwen. Setelah sarapan, En na het ontbijt. kamu tak bagi lihat aku kayak ayam. En dan moet je gewoon even vragen aan je man. Vraag jou, hoe zie je mij? Net, toen je wakker wordt. Ya sesuatu tidak ini. Lucu ya. Hebat yang firman ini saudara. En je gaat verbazen, oh, mijn vrouw is dit geworden. Kenapa itu? Hebatnya firman Tuhan ini saudara. Sorry, dat wordt wel goed. Terima kasih Bapak kau memberikan pelajaran yang luar biasa. Dankjewel, dus God, Vader. Jadi yang diperbarui adalah pikiran hati kita Wat er vernieuwd moet worden is onze geest en onze denken. untuk melihat Om te kijken bahwa istri kita, suami kita onze man en onze vrouw. tetap orang yang sama 10, 20, 30 tahun lalu, Want het staat een persoon 10, 20, 30 jaar geleden. tapi hati dan pikirannya selalu berubah. Maar de gedachten en de geest wordt vernieuwd elke dag. Jadi kalau saudara dan saya menghidupi firman ini, Wanneer wij het woord van God willen in leven brengen, maka kita selalu siap bangun pagi. moeten wij dus klaar zijn om
aan te mogen wapperen. Aku kado dari surga. Op te staan met de houding van ik krijg een cadeau vanuit de Dan hemel. hidup itu jadi sehat. En dan staat je leven gezond. Ada sukacita yang luar Er biasa. is een blijdschap in dit leven. Amin. Amin. Ya, ingat ya, saling ingatkan besok pagi. Ja, dus mannen en vrouwen, Ya. s'morgens moeten zo. Jadi kalau istri sudah bangun duluan, semua belum bangun, kan gue yang cepat tidur daripada dia bangun. Dus de vrouwen, wanneer de mannen nog niet wakker worden, moeten we even wakker schudden. Betul? Mau begitu? Maar de vrouwen, Itu ngeceknya luar biasa. en dat wordt de meting. Yang oma-oma, ingetin anak-anak kita. En voor opa en oma, denken aan je kleinkinderen. Saudara percaya kalau kita hidupkan firman ini di keluarga kita, di pribadi kita. Geloof wanneer het woord van ons, van God in onze leven toepassen, Wih, tiap hari sukacita terus. zal je garanderen, elke dag is een blijdschap. Kan ada yang dulu nggak diingat Omdat lagi. niet meer denken aan het verleden. Jangan berkata begini ya. En moet je niet zo zeggen. Perlu seandainya waktu jumpa pacarku nggak kecelakaan, aku sudah punya cucu sekarang. Stel voor, als mijn partner niet ongeluk krijgt, heb ik nu al een kleinkinderen. Ngapain ngomong tahun Jumat? En dan praat je aan over het jaar 70. Ini sudah 2024. En nu leven wij in 2024. Berarti orang itu hidup 50 tahun yang lalu. Dus dat betekent, degene die zo zegt, leeft 50 jaar geleden. Nah itu zombie kan. En dat is dus zombie. Betul tidak? Maka itu jangan kita kalau berkata oh dulu, awas seperti itu. Daarom moeten we voorzichtig zijn met het woord gebruiken van vroeger. Maka itu suami istri pun tidak boleh kalau ngomong ingat dulu ya. Daarom, dus man en vrouw moeten ook vermijden de woorden gebruiken van verleden, vroeger. Kalau suami istri selalu ngomongnya dulu berarti sedang apa ini orang? En wanneer de man altijd zo zegt over verleden, wat is er gebeurd met deze man? Ungkit yang dulu. Dus dat betekent dat gaat hij elke keer terugdenken aan vroeger. Betul? Maar, Maka rumah tangga kita jadi neraka. en daarom zal het gezin niet blij worden. Ayo ngomong masing-masing. Barunya, barunya. Kom, ik ga naar z'n kant. Anak-anakku Ja, tegen elkaar zeggen. Elke dag vernieuwen. Even aanspreken. Haleluya. Haleluya. Tuhan kita luar biasa. Maka dunia akan berkatan juga En sebenarnya. zal de wereld zijn zegeningen kunnen Kalau hidup kita selalu lipat jalan baru dari Bapa. Tidak lagi. Onze leven elke dag vernieuwen en het genieten van zijn Hidup ini pasti sehat. leven staat gezond. Yang punya apotek tidak apa-apa, tinggal lapor. Met iemand die apotheek heeft, zal geen medicijnen meer verkopen. Dokter, puji Tuhan, nggak ada orang sakit. De dokter presenteert, er is geen niemand die meer ziek is. Alih profesi. Dus alleen de profetie, de baan is te hebben. Betul ya? Waar? Kalau firman ini kita ikuti, Wanneer het woord zal toegepast worden, luar biasa Tuhan. zal het gezond worden. Tuhan memberkati kita semuanya. Haleluya. Ya, sebelum tutup, Albert maju dong, beri kesaksian. Oké, voordat ik ga afsluiten, misschien Albert wil nog